Evelien doe ik zo'n 23 weer. Ik moet er doen en widow waar mij ik voor het hekje stier. Mijn dochter lieke oud als mij, die werken als model. En die zegt dus hij wil zitten, dus ik dat wat gauw een stel. Zo wat dus hij mijn skwaanzoon en toen kwam ik in het nauw. Mijn bonusdochter waard mijn man, want ze wies hij zijn vrouw. Nee, wat er boel je kan er willen en alles wat gewoon. Maar dat verhoren al wat, doe ik heid wat van een zoon. Die lietse jongen wie ik voor de zwager van mijn heid. En daar droeg ik mijn omke, wilsterheid iets in mij zei. Omdat mijn zoon mijn omke blikte, kwam ik in de klem. Want die dochter blikt ik mijn heel zus en die widow mijn stiefman. Heid ik nog eens heid wat, hak hem uit het teeg verleng. Mijn heel broer wie ik mijn bakercezer, mijn bonusdochters ben. Mijn vrouw is trouwens echt nog eens de stiefman van mijn heid. En daar droeg ik mijn beppe wat wel wat gevoelig lijdt. Ik ben dus een bandsban als mijn vrouw een beppe is. Daar hak ik oor praktiseren. Van één ding ben ik wis. Mijn stambeem dat is vast, de vreemdste van de wereld. Want ik voed als mijn eigen paken mij mijn beppe uit. Ik ben de paken van mezelf. De paken van mezelf. Ja, ik weet het klinkt wat vreemd, maar vreemd is echt wat verwend. De paken van mezelf. Ik ben de paken van mezelf. De paken van mezelf. Ja, ik weet het klinkt wat vreemd, maar vreemd is echt wat verwend. De paken van mezelf.